is al tientallen jaren de bewoner van de Rosmulder in de Geisterse bos. Nog nooit was je op vakantie geweest. Nog nooit hij de Rosmulder op maar één dag alleen gelaten. Maar nou moest je een paar dagen van huis, omdat zijn jongste broer Karel 50 jaar getrouwd was. En Karel, die woonde helemaal in Helmond. Dat is gebied voor hier een dag voor Frans. Hij zijn neef, Schenk Losse, met zijn vrouw Katrien gevraagd om op het huis en de Rosmulder te passen. Schenk, waar zie jij? Ja, Katrien hier binnen. Oh, zie je daar? Luister eens hier, Schenk. Luister eens hier hoor. Ja. Geen mond op de eerste plaats te kiepen en de schuipen voeren. Oh ja. Bedden afruimen. Oh. Tafel afruimen. Oh. Want ik ga naar de Engelse les hoor. Oh, ga ik nou? Ja, ik ga naar de Engelse les. En moet ik het middageten ook niet klaarmaken dan? Nee, want ik heb vanmiddag nog een vergadering. Bestuur van de vrouwenmond, Schenk. Ik heb er me druk mee. Ja, maar zorg dat ik het eten vanavond wel klaar heb hoor. Ja, Katrien. Zeg, dan ben ik weg, ik ben naar Engelse les hoor. Oh ja. Hoi wel, Schenk, hoi hoor. Hazerok, hazerok. Hazerok. Dag Schenk. Ah jongens, zie jullie daar? Ja Schenk, ik huurde van graag dat je een paar dagen op de Rosmulder moest passen. Ja. Zeg dan gewoon even buurten hoor. Is Katrien trouwens alweer op Joets of niet? Ja, dat weten we op het raam. Ze is naar de Engelse les. Katrien is ondanks haar leeftijd een geëmancipeerde vrouw, zoals je weet. Geëmancipeerde vrouw. En echte femicisten is er een anders niks, joh. Ja, ik weet het, maar mijn paarden, dat is ook iemand zo'n moderne vrouw, hoor. Huurde dat patroon? Paarden. Vroeger hadden het gewoon als vrouw. En tegenwoordig zijn ze niet meer getrouwd met hen. Nee, tegenwoordig hebben ze wat een relatie met elkaar. Ja, inderdaad. En tegenwoordig krijgen ze een trouw ook geen kindjes meer, hoor. Oh, niet? Nee, uit zo'n relatie, daar komt nog wat relatiegeschenken uit voortkrijgen. Oh, dat is het niet. Echt waar, hoor. Echt waar. Zo, het gaat even eraan. Zie jullie dat Schenk nog wel zijn huiswerk kan verdalen? Schenk, binnen papieren voor de vergadering van vanmiddag vergeten. Waar liggen die? Waar liggen die? Die liggen op een dressoir. Haal de schouw even voor mij, haal de schouw. Oh, zeg Katrien met ik. Zit ik hier op Engelse les? Poeh. Heb ik jullie toch geen verstaan van welke ouderwetse kerstdag je ziet? Engelse les? Hoe begaan met de dieren? Hoe dat dan? Ik ken al Engels. Hoe? Nee, stond er in de krant, hoor, dat er de chips 100.000 werkelozen zijn komen. Zegt tegen Trui, mevrouw, niemand kopen dat krijgen. Wij eten dus een boek te gaan strak. En nog een andere vliezer, een boterham eraan. Oh, stomkels, dat je ziet. Stomkels. Hier zien de papieren. Oh, dankjewel, Schenk. Trouwens, om nog eens echt op dat lieren terug te komen, hoor. Ja. Zit nu eens in de familie dat goed lieren gaat op het randwetten daar. Ah, ja? Klein kind van mij, hoor. Ja. Zo'n beide handen. Ja. Tot wie verstand wil hebben, wetten dat. Zo, hè? Zo kost hij nou verstand wil hebben, Katrien. Schenk erom dat je dat al kwijt ziet aan. Zo'n domme smerige kerel, Schenk, moet je dan met lachen. Weet je wat ik mooi graag heb gedaan? Weet je wat ik mooi? Ja. Dat je niet de lucht in vlogen, dat kon hij nooit maar zagen, dat hoor ik, weet je dat? De lucht die vliegen? Ja, dat is goed. goed, Kijk ja. maar, we kunnen het gelijk horen, hè? Ja. Zo, nou hebben we zin hoor, smerig lelijk denk dat je het ziet. Zeg, in de lucht vliegen. Zeg, die hebben 4 minuten testje. En dan gaan we in de testje heen, jong. Niks aan te zeggen. Je moet zorgen dat de andersom is, Schenk. Ja. Je moet zorgen dat je de vrouw in de test zet. Zo moeten we dat doen, jongens. Ah. Ze doen eerlijk op elkaar. Zie je dat? Zie je dat? Wij zeggen zo eens in de veul hier. Zie je veel, Schenk. Hele week, is hard gewerkt, hè? Hard werken. Ja, komen ze thuis vrij weekend vrij s'avonds. Van hond naar haar was ik geswept, ja. Weet je wat geen god het, Schenk? En alle Schenks in de zaal hier. Ja. Stretchweekenden hebben van. Hallo, ja. Niks aan te zeggen, jullie. Niks. Ja, daar hebben we trouwens een liedje van gemaakt, hoor. Over Roosjeng. Over Roosjeng en over alle Schenksies. Vrijdagavond een uur of 4, voor Schenk zit het erop. Die
gewerkt en een hoop aan zijn kop. Nou rijdt hij heel blij naar huis en ik denk lekker ontspannen. Maar zijn truwagen ongeduldig dus, die heeft hier andere plannen. Goedenavond, zet zijn trui met blij dat gij er ziet. Ons Josken is van school nog niet thuis, misschien zien wij wat kwijt. Schenk me je kwaad een auto in en al een uur op toeren. Vindt die Josken op het speelterrein, dan giet klappen aan zijn oren. Op in het Ammerland, en wie kent niet het land. Op in het Ammerland, en wie kent niet het land. Zaterdagmorgen heel vroeg op, er moet nog veel gedaan. De afgeschoepel en het gras gemaaid, dat kunnen zo niet laten staan. Tegen de middag schenk ik honger en ruim terug op het eten. Zet u de zaterdag, dat kunnen we wel vergeten. Zondagmorgen opa en oma, ze gaat dat iedere week. Opa huurt zo goed niet meer, dus dat is door het heel gekweek. En oma knooien en zal ik tegen zijn, wanneer komt het huis hier verven? En opa kwek, als je je niet zoekt, dan zullen hier ook niet erven. En jongens, dat doen we nu hoor. Dan gaan we even met de schilliehal allemaal over smikken. Dat valt wel niet mee. Dan gaan we met die jongens alleen het refrein zingen. Wat en het trammeland en wie kent dit land? Schaam niet jongens. Je zit allemaal met hetzelfde probleem. allemaal ja. Je zit allemaal in duister, dus je kunt rustig mitzingen. Dan gaan we. 1, 2. Wat in het Ammerland, en wie kent dit land? Wat in het Ammerland, en wie kent dit land? Ja, gaat er lang, dat gaat duren. Zondagmiddag na de voetbal schenkt hij het genieten. Net als hij de deur uitgaat en een auto met visite. Sjaak en Mien met de hele bus schenkt zo hele vluchten. Die twee met heel veel wende plagen kan ik niet zien of vluchten. Zondagavond een uur of 8, Schenk is moe en leeg. Trui die vrucht hier opgewekt. Zijn we het nu weg? Schenk zijn ogen vallen toe. Hij is het weekend aan het verwerken. Daarna heb je in de schande kom. Meer lekker werken. Op in het Ammerland, en wie kent niet dit land? Op in het Ammerland, en wie kent niet dit land? Op in het Ammerland, en wie kent niet dit land? Op in het Ammerland, en wie kent niet dit land? Ja, ik heb hier van boven een heel goed zicht op de zaal hoor. Kom weer op, Achter, helemaal achteraan. Achteraan. Daar zit erin, daar ligt een hele tijd een halve maat later als de rest. Is ons ook opgevallen, Driek? Dat klopt, ik wil de naam niet noemen. Is ons opgevallen, Driek? Dan denk zeker, degene die het leeste lag, ja, dan snapt er het minst Dat van. zul je goed. Ja, dat klopt ja. Maar we hebben vanavond anders wel een schoon publiek, We hebben 3 keer. een prachtig publiek. Ja, dat heb ik gehuurd van onze heilige Antonius hierboven. Van wie? Den
trouwens ook aan politiek doet als een heilige Antonius. Ja. Ik heb van hem gehuurd dat er een hele hoop politicussen in de zaal zitten. Ja, dat klopt, 3 uur. Er zitten er een hoop hier van CNA, VND. Zie je allemaal 3 uur? Ja. Ja. Trouwens, Driek, weet je het verschil tussen het CDA en de wasmachine? Weet je een 3? Nee, jongens. Ja, en wasmachine heeft tenminste nog geen programma. Dat klopt, ja, 3. We hebben nog een programma. Jong, de politiek. Ja. Die kunnen het bij Olly eronder toch ook niet meer volgen, hè? Er is niks meer. Je hebt een gekke wereld. Gekke wereld. Neem nou dan de televisie. Televisie. Niks aan. Vroeger hadden wij alleen de KRO. De klooi, joh. Nou heb ik liever hier omroepen als dat je knopjes hebt aan het ding. Dat is waar. Ja. Wij speelden vroeger s'avonds nog eens een keer gezellig. Mens, erger je niet. Dries. Erger je dit? Mens, erger je niet. Dat is geen spelletje meer. Dat doen ze tegenwoordig voor onder elkaar de hele dag, Dries. Ja, echt waar. Dat is geen spelletje meer. Geef me te goed. En Driek zeg eens eerlijk. Als ik s'avonds een blokje gelopen word, niks zie je meer op straat lopen. Niks hè? zie je meer, Zit ja. allemaal voor de televisie te kijken. Allemaal voor de televisie. Maar jongens, niks aan. Daar hebben we ook een liedje van gemaakt. Ja. De televisie kijken op zaterdagavond. Lustig Ja. met Dries. Zaterdagavond bij de tv. En zaterdagavond dan zingt ze tv. En op de tafel de chips en de drank. De kindjes nog bij de papa en mam op de bank. Misschien ze maakt haar, misschien ze met journaal. Ja, kan vertelde hier nog andere schandaal. De politieke sterren liegen een slecht weerbericht. In het journaal drukt en hier het fantasie ze zien gezicht. Zaterdagavond bij de tv. En zaterdagavond dan zien ze tv. En op de tafel de chips en de drank. De kiekjes nog bij de papa en mam op de bank. Nou laat de seksfilms kijken, dat is het onfatsoen. En dat ze daar zo heerlijk met de dingen doen. Blote vrouwen, Jan Buk is een grote schande. Ondertussen zit die op de pakken watertanden. We hebben nou ook kabel aan zet op, maar nooit getoond. 20 zenders waarvan ik de helft ga die kan verstaan. Wie je kijkt naar alle reclame en naar iedere flauwe show. Dat er drukse plukjes, panties en ze ruikt nog wash and go! Zaterdagavond bij de tv. En zaterdagavond dan zien ze tv. En op de tafel de chips en de drank. De kiekjes nog bij de pap en mam op de bank. De kiekjes nog bij de pap en mam op de bank. Hebben jullie dat nou ook? Hebben jullie dat ook? Zo in een bepaalde tijd, 2, 3 maanden, dat je binnen de familie kuren al 1 keer in de 14 dagen nog weer is, man. Wat er niet goed van? Al dezelfde zeven, Ja, al dezelfde cup. ja, Zitten ze weer op vrijdag en zo, hebben we hier een liedje van gemaakt. ja. Wat is luisteren over het verjaardagsfeest in de familie? Wat is luisteren? Kool was hier, hè? Kool, kom er eens bij. Mensen, Kool, dat is Kool. We hebben een nieuwigheid hier bij Olly. Ja. Sinds 3 weken hebben we hier een nieuwe begeleider. En de jong, dan heet Kool. En vanaf vanavond heten we hier al Duo, Grat en Patron en Kool. Ja. Kool, hou maar aan, jong. Kool, Kool. Uur? Beursspellen, jong. Ja, Gaat hij niet meer terug, uur, beursspellen raar. beursspel, ja.
dat is hier Gisteravond op de vuurspel. Half uur. Schrik je niet meer terug, hoor. Zo hebben ze pilspunt erin gegaan. Ja, mooi hoor. ja. Kom er weg hoor. Kom. Kom. Ja, vuurspel kom. Vuurspel, hè? 61, 62. Ja. We zien de man. Ja, maar hoeveel was dat nou? Staat dat toch? Ah, ja. Wel en een keer of 10 per jaar. Staat de hele familie klaar. Verjaardagsfeest van 11 te. Het is altijd weer dezelfde deur. Precies een maakt uur gaat de bel. Altijd de deur van onze Wim en Nel. Als ik een fles wien, dan kan ik niet tegen. Die hebben ze de vorige keer nog zelf gekregen. Dank het cadeau met onze biet. Twee die het hele jaar niet ziet. Nog een half uur zit de kamer vol en deze die rokershol. Kan het? Jongens, schop is niet zo veel in de familie. Kom maar graag, verder jong. Kom maar, dan gaan we wel hoor. Ja. Verder kom. We moeten dat je per minuut betaald krijgt hoor. Meestal. De koffie en de vlaai gaat rond. De graat met het water uit de mond. Hey knooi. Bij ons is de microfoon beter. Met 3 stukken is het wel de grootste vreter. Dan komt de puls en de sterke drank. Patron wipt ongedurig op de bank. Dan drinkt hij een uur wel 7 sherry en mikt dan de grootste herrie. Graag. Dan begint het al Jongens, zal ik jou eens een mop vertellen jongens? Zaltlap hier. Kuur van hier neven hoor. 2 weken terug. 50 jaar getrouwd gaat. 50 jaar getrouwd. Krieg van de buurt was een moderne buurt en een maaientron gaat. Oh ja? Ja, zegt hij. Hadden niet hoeven doen jongens en meisjes. We hebben nog een goede televisie zei. Let maar op, jong. Het 12 uur wil onze Karel gaan, maar mijn bezet Drieën er zat te staan. dan komt de zwets van onze Thijs en de chef van de heven bij de kiers en het vlees. Sjaak, hij kan dat wel niet leren en is ambtenaar, dus niet zo'n blier. Maar Thijs gooit nog alle remmen los, onze grote Hema-bos. Om mensen en tijd, hier dan al Hema, dan gaat hij weg. Dan moet we de familie achter hem aan. Die Hema Polonaise Hema, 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 dan hier die al in het geld komt. Een uur of 3 gaat de lessen dan naar huis. Tot over 14 dagen bij Oostrus. Met die vierste ziet de zo wel klaar. Was de familie maar geboren in een schrikkeljaar, schrikkeljaar, schrikkeljaar. Dank je, hoor. Zeg Raad, Ja, heb ik u altijd hier en over en ook denk eraan, heb ik u iets willen vragen. wat dan? Ik huurde van ons een trein was. Ja, Dat ging op reis geweest ziet, klopt dat? ik ben op reis geweest, ja. Was je er geweest, Raad? Ik ben met een stru naar de Rommelmeert geweest, die Luc. Zie je met Truus naar de Rommelmeert? Zeker, mooi, Zie je zo hoor. kwijt geworden, Raad, of niet? Ik wil niet zo mevrouw. Kwijt geworden, hè?
Wat komt erop? Ja, ik begrijp de gemeente Zakringen, ja. Hier, Trui. Hele sportieve vrouw. Hele sportieve vrouw, Grado Trui. Dat meen ik, ja. Ik ga toch geregeld naar het thermaalbad, wat? Zeker. Kan je het ook dukken? Geen? Kom de lijst uit. Ja. Trui erin. Ja. Zet ze tegen mij Petran op bevel hoe dat nou zoals goed zo'n thermaalbad komt. Ja. Ik zeg, Trui, merk je, gevoel en een compleet ander mens. Oh, dan zet ze jou. Weet je wat ik zei? Ja, Wel, het hoeft niet, het gaat er ook eens naartoe gaat zetten. Och, wat? Ja. Ik gooi eigenlijk Ja, dat zei ze, ik hoor u. Ja, dat is een man. Oh. Hoe Petran? Driek. Geen mot gaat niet zo best. Hoe is het Oh, niet? zie je Ik wel? ben trouwens nog eens een keer naar het buitenland met zijn vrouw. Oh. Ik weet zeker dat jullie samen nog nooit de grens over ziet geweest. Zie je wel? Ik Driek. In de zomer, iedere week. Geen? Buitenland, iedere week. Wat dan? Visvijver bij Kevelaar, iedere week. Ja, dat is ook wel. Trouwens nog gruwelijke ruzie gehad van de zomer. Hoezo, hè? Duitse douane, ik zit op te vissen hoor. Ja. Paspoort biedt tegen mensen hier op Duits grondgebied, zei. Oh. Zeg, we maken hier nou kloor, man, ik vang alleen maar Nederlandse vissen, zei. En goed gezegd, ja. Zegt u, wil ik je weten dat ik alleen maar Nederlandse vissen vang? Zeg hem dat hij met een grote bek kan, maar terug voor je in het water. Dat zei ik. Jongens, jongens, en dat tegen 11 uur hoor. Ja, dat klopt. Dus doet dan tegen deze tijd hier boven het licht uit. Oh, Ik moet nog bed. Oh, Ik Driek. gooi er van de. Ja, man, Driek. Ik vind het mooi, Driek, dat je vanavond naar even gekomen zit hier. Heel mooi. Ja, Driek, trouwens, goed idee. Als je nou weer eens zo over onder de Mielseren komt, hoor. Ja. Roep graag een week eens op, kun je wat bijpraten, is gezellig. goed, jongens. Blijf je ook bij. Ja, Is goed. Ja. Ik heb een mooie avond gehad. Ja, gedoog, ja, Driek. Ondanks dat ik me straks toch even hier eerlijk moest dat opnemen. klopt. Dat was mooi, hoor. Nou, graag en Petran. Hoi hoor. Driek, Hoi, hoi, hoi. hoi, en bedankt voor Driek dat je er niet over hebt. Heel gedaan. Ja. Goed. Heel Hoi, gedaan. Driek. Hoi, hoor. Heel gedaan. Heel gedaan. Heel gedaan. Als er vroeger weer een kindje weer geboren, aan wie nog straat en een goeie mens verloren, dan was het de buurt die al heel ben altijd achteroog ging staan. En verder dank u wel ons en ze gedaan. Tegenwoordig is helpen nu het woordenboek verdwenen. En voor ieder probleem met een hulpverlener verschenen. Zit het vast in u, ze vullen niet goed, dan komt er op een lies te staan. En op de rekening staat nooit eens keer gedaan. Keer gedaan. Dat duurde nooit naar de mensen zien, we gaan er niet meer staan. Dat kan wel eens gebeuren, hier gedaan. Alle jaren wel zien we flauwekul aanmaken. En proberen nog bij je gevoelige snor te raken. Blij dat wij weer iedere keer voor Ollie mogen staan. Zeggen wij bedankt voor mensen en keer gedaan. Keer gedaan. Keer gedaan. Dat duurde nooit meer de mensen zien, we gaan er niet meer staan. Keer gedaan. Dat kan wel eens gebeuren. Keer gedaan.
Dat dat wel eens zulke uren die we nergens al. Dat dat wel eens zulke uren